Ik ben bellen terug Microsoft, terug een Engels sprekende man, een beetje Indisch. En die zei dat ik een probleem hier met de computer. En dat hier ik. Dus die twee linken die kwamen heel dicht bij elkaar. Hij vroeg me als ik de computer even opstarten wil en dan kon hij me zien laten wat het probleem was. En daarmee roen Ime Bakker van Halm in de val. En hij is nevens de politie lang net de enige. En de dierders binnen dreig te pakken. Ja, dit soort vormen van criminaliteit, we hebben het over cybercrime, misdrijven zijn lastig. Want ja, er wordt veelal gebruik gemaakt van computers en van internet. In dit geval is er een internationaal onderzoek geweest, waaronder het Dros Oplicht ook in meegedraaid heeft. En dan kom je uit bij een callcenter, onder andere in India. Nou, dat is ontzettend ver weg. Dat is lastig om daarna weer te achterhalen wie er achter die callcentrum zitten. Lokkig voor Bakker, hier de criminelen nog net betellen, doet er een vermoeden krijgen dat het net goed ziet. Spiet ik af wie de computer al wel te vier hinnen op slot zet. Bij een backup konden de documenten nog redden worden. En mochten ze nog eens bellen, dan had Bakker al wel een reactie klaar. Als er webbelt, dan begin ik te luisteren. Of ik zeg tegen hem van, haha, you're a bad person, you don't come in heaven.